Lezen is belangrijk voor de ontwikkeling van kinderen. Er moet gewerkt worden aan instrumenten om lezen vooral onder de jongeren te bevorderen. Dit zei minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur op woensdag 3 mei bij een presentatie door Kees Klapwijk van de Nederlandse Koninklijke Bibliotheek. Samen met de stichting Boekenportaal wordt er naar gestreefd het lezen te bevorderen, dit middels het stimuleren van de vindbaarheid, beschikbaarheid en verkrijgbaarheid van boeken en andere informatiedragers in digitale en gedrukte vorm. De presentatie gaat over het Boekenportaal Suriname. Dat is een initiatief wat in 2019 gestart is. Om te proberen boeken beter bereikbaar en vindbaar en beschikbaar te maken. En de presentatie is bedoeld voor een aantal sleutelfiguren uit de Surinaamse publieke sector. Mensen van de directie culturen, van het ministerie van Onderwijs en voor een aantal auteurs uit Suriname. Wat is het doel van Boekenportaal Suriname? Het doel is, wat ik zo even al in een bijzinnetje zei, om boeken beter beschikbaar, beter vindbaar en beter bereikbaar te maken. Hoe doet dat? Hoe doen jullie dat? Dat doen we op een aantal manieren. In ieder geval om te proberen de kanalen naar Nederland digitaal beter open te stellen. En zorgen dat mensen in Suriname makkelijker boeken kunnen gaan bestellen via het internet. En via pick-up points in Suriname ook daadwerkelijk in handen kunnen krijgen. De audioboeken en de e-books die kunnen ze natuurlijk gewoon via het internet bereikbaar krijgen. Wat we ook proberen te realiseren is de digitalisering van het erfgoed op het gebied van de jeugdliteratuur. Op dit moment zijn we 400 boekjes aan het digitaliseren, waarvan het doel is dat die vrij beschikbaar komen. En om welke boeken gaat het? U moet denken aan een handvol boekjes uit de koloniale tijd, want er waren vroeger ook wel opvoeders natuurlijk in die tijd. Maar de meeste boekjes gaan over de periode na de onafhankelijkheid, na 1975, waar veel mensen gemotiveerd waren om de kinderen ook boekjes in handen te geven die echt een Surinaamse identiteit hebben. Meneer Klapwijk, hoe zit het met de scholen? Hoe worden zij bereikt? Ja, we proberen de scholen te bereiken door ook in goed overleg met het ministerie natuurlijk ook de locaties te selecteren. En ook de transportkanalen met bijvoorbeeld een boekhandel als Vaco te organiseren. En we hebben ook specifieke projecten in de pijplijn nu zitten, waarbij we met wat additionele financiering ook scholen wat meer koopkracht willen gaan geven. Wat vindt u zelf over het lezen hier in Suriname? Vindt u dat het aan het bevorderen is? Ik denk dat er heel veel dingen goed gaan. Ik merk dat er heel veel particuliere initiatieven zijn. Maar ik denk dat het heel belangrijk is dat er gewoon veel meer samenhang komt in al die initiatieven van particulieren. Er zijn veel dingen die goed gaan, maar die zijn ook eigenlijk wat onzichtbaar vaak. En ik denk dat die particuliere initiatieven ook gewoon heel goed complementair werken aan de initiatieven van de overheid. Maar dat de overheid ook best nog een beetje op het gaspedaal mag trappen. Ja. En hoe ziet de presentatie van vandaag eruit? Nou, dat zijn een hele hoop dia's van een PowerPoint-presentatie en ook een hele hoop tekst. En ik hoop dat de dagvoorzitter vandaag heel veel aan tijdbewaking doet en dat ze mij op tijd afkapt. Maar we hopen in ieder geval goed uit te leggen wat de plannen zijn, wat we al bereikt hebben. En ja, ook uitnodigende hand naar de publieke sector van laten we zorgen dat er ook iets duurzaams met elkaar neergezet wordt. Dat is mijn verhaal voor vandaag. Kunt u misschien vertellen wat de plannen zijn? Nou, de plannen zijn om in ieder geval het werk wat we in gang gezet hebben ook keurig af te maken. Dat willen we in de loop van dit jaar doen. We hopen in het midden van dit jaar in ieder geval de bestelfuncties klaar te hebben. En dat de digitalisering aan het eind van dit jaar afgerond is. En iets waar ik echt heel blij van word, en dat hebben we al klaar, is dat we het ook mogelijk hebben gemaakt om zo'n 25 à 30 boekjes uit de Surinaamse jeugdliteratuur ook in Nederland en België te koop te krijgen. Zodat ook de Surinamers in de diaspora ook die boekjes zelf kunnen kopen en aan hun kinderen en kleinkinderen kunnen geven. Waarom is het zo belangrijk om de boeken te digitaliseren?
Ik denk dat heel veel boeken slecht vindbaar zijn. En dat digitalisering is natuurlijk toch de ultieme manier om een boek voor eeuwig op te slaan. En ook wereldwijd gangbaar te maken. Bij Surinaamse boeken komt er denk ik nog wel een beetje een aspect bij. Is dat ook heel vaak gewoon die oudere boekjes. Ik heb wel eens bijvoorbeeld wat gekocht op de boekenmarkt hier bij de dierentuin. Die zien er dan niet uit. Je denkt van, jongen, wat een vortje is dit. Maar als je het dan digitaliseert, dan krijgt die boekjes nog een facelift. Dan wordt het ook weer aantrekkelijker. En ik denk dat dat dus ook gewoon een esthetische meerwaarde geeft, de digitalisering. Terwijl ik wel altijd zeg, ja, er gaat natuurlijk niets boven gewoon een lekker boekje op de knieën van de kinderen. Maar je moet ook nooit het betere de vijand laten worden van het goede. Mevrouw Daan, wat is de betrokkenheid van het directoraat cultuur bij dit project? Het directoraat cultuur heeft twee poten, het materieel en het immaterieel erfgoed. En binnen het immaterieel erfgoed valt alles dat te maken heeft ook met het literaire wezen. Boeken, schrijven, woordkunstenaars, het is een veelheid aan zaken. Maar in dit specifiek geval hebben we gefocust op dat stukje van literair. Boeken die door ons zelf, Surinamers zelf, worden geproduceerd. En daarbij willen we nagaan hoe het gemakkelijk te maken zodat de vindbaarheid van die boeken voor jongeren mogelijk is. In dat kader zijn er eerder dit jaar, begin maart, gesprekken gevoerd met de Stichting Boekenportaal Suriname. Die gesprekken waren in Nederland. En daarbij is de heer Kees Klapwee verbonden. We hebben de gesprekken gevoerd en toen is het belang aangegeven om leesbevorderingsactiviteiten in Suriname te initiëren, zodat in elk geval een grotere groep bereikt wordt. Maar het gaat niet echt alleen om leesbevorderingsactiviteiten, maar ook om de leesvaardigheid bij vooral jongeren te ontwikkelen en ook hun leesplezier te stimuleren. We weten dat lezen bijdraagt aan de maatschappelijke ontwikkeling van de mens. Lezen is leren. Het moment je goed weet te lezen, kun je zaken ook in een beter perspectief plaatsen. En dat is waarvoor we gaan, omdat we ook vaker geluiden hebben opgevangen dat jongeren problemen hebben met lezen als het gaat om rekenen, dat soort moeilijke technische vakken. Dus dit is de aanzet waarbij het directoraat cultuur, zoals ik eerder zei, de gesprekken is aangegaan in Nederland. Ook met de stichting BibioNef. Maar in deze heb ik ook mijn collega's van AVO, Algemeen Vormend Onderwijs, erbij betrokken. Zodat in elk geval vanuit het totale ministerie goed beleid gemaakt kan worden op dit stuk. Alle belanghebbenden die iets te maken hebben met leesbevorderingsactiviteiten, leesontwikkelingsactiviteiten, te noemen valt schrijversgroep 77, we hebben ook nog het CCS, we hebben ook nog de Taalunie, het IOL en dan de richting Nederlands, waarbij de docenten sowieso te maken krijgen met dit onderdeel vanuit hun studie. En zo zijn er ook andere buurtorganisaties die zich dagelijks hiermee bezighouden. Wat wordt beoogd met de presentatie van vandaag? Kennisverrijking. Dat we in elk geval iets meer informatie hebben vanuit de Stichting Boekenportaal onder andere. Omdat zij een infrastructuur hebben gebouwd waarbij de boeken te vinden zijn en te verkrijgen zijn. Het gaat niet allemaal alleen om het kunnen krijgen van boeken gratis. Je zal misschien ook iets moeten betalen, maar de vindbaarheid van die boeken is een stuk makkelijker. Omdat er een digitale infrastructuur is gebouwd op dat stuk. Maar daarnaast wordt ook meegenomen de bibliotheken. Samen zal er gekeken worden. Het is niet iets van alleen Nederland, maar gezamenlijk zullen we kijken hoe we onze bibliotheken een nieuwer gezicht kunnen geven, hoe we boeken kunnen digitaliseren, hoe we boeken bereikbaar kunnen maken. Ik denk in deze aan de belangrijke en grote rol die het CCS vervult. In het verleden hadden we een bibliobus die in de wijken ging en de kinderen er naartoe konden om boeken te halen, te lezen en dan weer inleveren. En dat soort zaken denken we moeten ze weer gaan introduceren. Wat goed was, moet je niet laten gaan.
het is gaan verwateren, maar dat betekent niet dat het moet ophouden te bestaan.